Wij zijn Peter Ja, Peter. van Talent. We gaan kijken in de Kleine Kerkstraat in Leeuwarden. Of de ondernemers klaar zijn voor 2018. We beginnen bij House of Taste. Wat heb je hier eigenlijk voor winkel? We hebben hier een speciaalzaak in datgene wat wij lekker vinden, binnen- en buitenland, maar het liefst uit de buurt. En het beste is natuurlijk om dat even te kunnen proeven. Zeker. Willen jullie even wat proberen? Zeker wel. En jij ook, Peter? Ja. Turf gerookt, beetje zwarte peper. Nee. Alsjeblieft. Dank wel. Dan wil je even laten weten hoe het smaakt, hè? Het is wel een mondsensatie. Hij smaakt ontzettend Ja. goed. Blij te horen. Merk je er al wat van dat Leeuwarden al culturele hoofdstad wordt? Dat merken we zeker. Er gebeurt al heel erg veel. Er trekken al veel mensen naar de stad. Het bruisen is eigenlijk al begonnen. Nu gaan we kijken bij de zuivelhoeven. Anton, ga je ook nog wat speciaals doen? Nou, in Peter. 2018. Zeker gaan we iets speciaals doen. We hebben gedacht om deze kleine kaasjes te laten maken. En schrik niet, wij hebben er 1 miljoen besteld. Zo, Kijk, we kunnen natuurlijk een tijd erover praten, maar ik kan jullie beter even wat lekkers laten proeven. Dat is dat Riepenkrietenkaasje kaasje waar we net over spraken. ja. Deze, dat gaat echt een hit worden in 2018. En ik zou zeggen, proef hem maar eens even. Of dat de toeristen die straks komen, of dat die hem lekker gaan vinden. Wat denken jullie? Je moet wel goed proeven. Hè? Er zitten een beetje kruiden in. Dit is wel een mondsensatie. Ja, dat is het juiste woord. Hij is kruidig, Ja, maar je Goed zo. proeft de kruiden er niet helemaal. Ja, Het is niet overheersend. Niet Nee, overheersend. niet kruiden. overheersend. Nou, dat is praat, daar heb ik tot aan, jongens. Jullie krijgen een vast contract, echt waar. we gaan kijken bij Barrefoods. Merken jullie er al wat van dat Leeuwarden een culturele hoofdstad wordt? Ja, absoluut. Het toerisme dat stijgt ontzettend. Dat merken we aan de gasten. We hebben natuurlijk hele mooie exposities in het Fries Museum. Nu bijvoorbeeld Alma Tadema. En wat daarop afkomt, dat is echt ongelooflijk. Dus we maken ons borst nat voor 2018. Misschien is het ook leuk om even een kopje koffie met wat lekkers erbij te proeven. Ja, lekker. Lekker. Nou, gaan we dat regelen. Wat voor koffie willen jullie? Cappuccino. Cappuccino. Kijk eens aan. Heerlijk. Alstuur. Dank u. Dank wel. Zijn de ondernemers in de Kleine Kerkstraat klaar voor 2018? Ik denk het wel dat ze klaar zijn. Heren, appelgebakkie. Ja, Ja, heerlijk. heerlijk. Ik zou zeggen, tas toe. Ja, Doen we. doei.